Hartelijk dank Martijn voor de introductie en ook natuurlijk de uitnodiging. Het is een van de eerste keren dat ik over Bitcoin mag praten. Het is een onderwerp waar ik me al jaren in verdiep. Eigenlijk mijn fascinatie voor online geld is ontstaan toen ik het bedrijf Paylogic had. Misschien kent iemand dat hier wel van het online kaartverkoop. Verhaal. En toen was ik eigenlijk al gefascineerd omdat ja, zo'n e-ticket is eigenlijk ook een stukje waardepapier. En dat had ook een barcode. En, gek genoeg was er toen al een zaadje geplant. Maar toen had ik in één keer, omdat ik uit mijn bedrijf aan het stappen was, dat bedrijf, had ik in één keer heel veel tijd. En besloot ik om eens een aantal dingen te onderzoeken. Waaronder ook ons financiële systeem. Want, ja, in het ondernemen dan is geld toch best wel een belangrijk ding, ondanks dat we wel eens willen van niet. Ik zag al wat vingers van wie Bitcoin allemaal kent. Ik ben wel benieuwd wie doet er wel eens online een aankoop met een creditcard? Alright. En Ideal? En wie vindt Ideal makkelijk? Oké. Wonderbaar. En wie heeft er een PayPal-account? Ook veel. Wauw, te gek. Wie heeft er al een Bitcoin-wallet? Nou, toch al 4 zie ik. Valt me helemaal niks tegen. Door mij ook, ja. Door het zo. Ja, nou mooi om te zien hoe dat gaat. Waar wil ik het over gaan hebben met jullie vandaag? Ik kan hier natuurlijk college gaan staan geven, maar daar heb ik niet echt trek in. Volgens mij is het veel leuker om een gesprek te hebben. Want voor mij, ja, Bitcoin fascineert mij enorm. Ik ben geen expert. Ik onderzoek veel dingen. Ik probeer dingen uit. Ik experimenteer. En ik vind het leuk om met mensen in gesprek te gaan. Omdat, stel je nou voor dat je naar het internet kijkt in 1990, in 1992, toen vrijwel iedereen op straat zich nog afvroeg, wat moet ik in godsnaam met een e-mailadres? Waar is dat apenstaartje voor? En de een is .nl en de ander is .com. Waarom? En wat is een browser? Weet ik veel. En we hadden toen nog iets van een Pegasus mail en ICQ en zo. Cover, CompuServe. Dan moest je eerst een CD-rommetje installeren en zo. Ik vergelijk Bitcoin, wat het is nu, een beetje met dat moment. Waarom doe ik dat? Omdat ik zie wat er ontstaat en wat er gebeurt in de ontwikkeling van die systemen die nu op Bitcoin draaien. En daar wil ik het straks met jullie over hebben. Ik zal wat voorbeelden noemen waarom ik denk dat het relevant is. Wat je kan doen als je ermee wilt starten. En een blikje op de toekomst. Ik wilde eigenlijk vrij snel doorheen om ook snel naar een gesprek te gaan. En om dat te kunnen doen, ben ik wel benieuwd of er bij jullie op voorhand al vragen leven over Bitcoin. Want ik zag veel vingers toen mensen er al over hadden gehoord. Dus ik ben wel benieuwd. Wie heeft er een vraag over Bitcoin? Nou, ik begin vooraan. Oké, dus de vraag is, hoe verhoudt Bitcoin zich tot een, zeg maar, lokale valuta? Oké. Ik schrijf het even op, dan vergeten we het niet. Ja. Je lijkt allemaal verschillende marktjes te hebben waar je Bitcoin kunt inkopen. Aha. Oké, dus de waarde van Bitcoin uitgedrukt in traditioneel geld en de plekken waar je Bitcoins kunt inwisselen voor traditioneel geld en andersom, hanteren allemaal een net iets andere inwisselrate. Hoe zit dat? Dus ik zeg maar eventjes, koers,
En tips? Om daar mee te blijven worden. Nee, ik zal het gelijk al zeggen. Ik handel niet in bitcoins. Ik vind het ook geen beleggingsobject. Die koers boeit me vrij weinig. Ik vind het wel heel leuk om te zien. Want ik heb natuurlijk bitcoins, maar ik ben geen belegger. Dus het handelen, daar heb ik weinig tips over. Maar we kunnen hier wel op ingaan. Ja, uiteraard. Ja, Martijn? Ik ben nieuwsgierig of mensen deze überhaupt weten wat een bitcoin is. D'accord. Oké. Het domein bereik, wat kan je er allemaal mee kopen? Wat kan ik ermee? Nou, nog één. Toen ik me net in bitcoins verdiept, ging een paar uur daarna verkelderde de waarde met 50% omhoog. Maanden geleden, en toen heb ik het ook snel losgelaten. Ja. Zijn dat reële dingen die elke keer kunnen gebeuren? Of is dat een... Ja, dat ga ik bij de koers behandelen. De volatiliteit eigenlijk van bitcoin. Goed, nou leuk, al die vragen. Ik ga kort door wat dingen heen. Maar Martijn die zei al van, wat is bitcoin eigenlijk? En ik vind dat John Cleese dingen mooi kan uitleggen. Dus ik wilde graag aan hem de eer geven om het bitcoin aan jullie uit te leggen. Well, the cards and the hepatitis murder group poses and overclock the murder accuses as to be discussed upon part of Isaac Group, again of the moods of the other pens and so forth, roadshows, dark vision, and auditory self-defection. Resulting fractation induces corresponding blip mortalizers, but that all comes out of the chronos of the experience of self-defication, which you all underlies in our professor course. Now, resulting fractation and multicentric combinator, superless the alleviating Dutch meadery lover Dutch, making cotton taste, and together to eat slip temperance and expectancy. A reflection inertia corresponds to Hugo Bevertz's supercritically balanced multiplicatory equation, E equals 2R. I'll say that again, E equals 2R, where R is the radiance of the home measure of the Valdry effect. Now, finally, Pavieri stems of parabolic and paracelsic reflector acidity overleases the homovitary and heterovalent effect, so that neglectance of Mermant's atmospherity supercontraction causes struck dimension of faction clarity. There. So, don't eat them. Goed, nog vragen? Nee, het is compleet. Hè? Ja, ik haal het. Ja, goed. Nou, dat was duidelijk, dacht ik. Hè? Nee, ik zal het zo. Dus heel veel technisch over te doen. Het is technisch gezien behoorlijk zit het briljant in elkaar, als het mij vraagt. Maar ik heb ook mijn beperkte technische kennis en ik probeer het altijd maar een beetje in. Ja, zodat we er in ieder geval gesprek over kunnen hebben, op die manier te behandelen. Nou, als ik Bitcoin even tot de ware essentie terugbreng, welke functies heeft het dan? Het is een transactiesysteem. Het voorziet in veiligheid. Kort ga ik uitleggen hoe dat zit, maar dat is wel een technisch verhaal. En het is een munt, het is valuta. Nou, ik begin met het transactiesysteem. Elke bank ter wereld heeft een database, een boek, hè, waar alle transacties in staan. Dus elke bank die heeft dat ding in huis en wij kunnen daar niet in kijken, maar de bank wel. En als een transactie gaat van de ene naar de andere bank, dan pakt die bank zijn boeken erbij en dan geeft hij een signaaltje aan de andere bank van schrijf dit bij naar die rekening en zo. En daar hebben we een heel complex systeem voor bedacht en dat heet nu SEPA. En daar hebben we de IBAN-codes en BIC en noem het maar op. En dan hebben we rekeningnummers en dat is allemaal zeg maar interbankair verkeer. Nou, Bitcoin brengt dat terug tot één
database waar gewoon alle transacties in staan. Dus je hebt al die verschillende databases niet meer. PayPal heeft ook zijn eigen database. Maar dat heb je niet meer nodig, want Bitcoin voorziet in die ene database. Nou, eigenschap daarvan is dat die hele transactiedatabase openbaar is. Dus wij kunnen niet bij de banken naar binnen kijken zoals ze nu zijn. Maar je kan wel elke transactie terugvinden in de Bitcoin database. Die database heet de blockchain. En dat is een keten van blokjes met alle transacties erin die gebeuren. Nou, wordt het niet heel groot? Ja, dat wordt heel groot. Dat ding is nu 30 gigabyte groot. Staat ook op deze laptop. Dus elke node van het netwerk heeft die transactiedatabase in zijn geheel staan. En die nodes en die checken ook van, hey, deze transactie, klopt die? Kom je eigenlijk al bij het security ding. Dat is een beetje het technische verhaal. Omdat het dus decentraal is. Dus je hebt één database, maar die wordt op alle computers staat die meedoen. Moet je bij elkaar checken van, hey, die transactie, is die echt? Zijn mijn bitcoins echt? Heb ik ze niet twee keer uitgegeven bijvoorbeeld? Kan ik daar niet omheen? Nou, tot nu toe heeft nog niemand dat checkingsmechanisme kunnen hacken, om het zo maar te zeggen. Maar door een aantal algoritmes en wiskundige processen, dat noemen ze dat cryptographics, worden eigenlijk alle transacties gecontroleerd door alle, of niet door alle, maar door heel veel nodes, waardoor je een transactie geverifieerd krijgt. Nou, en dus het uitvoeren van die security checks is niet één instantie die dat doet, maar dat doet dus het hele netwerk. Nou, vervolgens hebben we dat valuta-verhaal. Dat is nu een bitcoin. Een bitcoin is nu, geloof ik, $228. En er werd al eventjes een crash genoemd. Vorig jaar stond hij op $240, $250. En toen kelderde die in één keer naar bijna... Nou, hij heeft zelfs op 50 nog weer gestaan. 80, ja. En toen de Silk Road, daar vertel ik zo nog wat over, dichtging, is die van 150 naar 80 gegaan in 2 uur. En is die daarna weer opgekrabbeld. Maar die valuta, ja, dat is een heel interessant aspect eraan. Want een paar jaar geleden, in 2009, kreeg iemand 30.000 bitcoins voor één pizza. Ja, dat is een gigantisch bedrag. En toen hij zo heel hoog stond in april, heeft iemand 300 bitcoins voor een Porsche betaald. Ja? De grap is, was die nou duur uit of goedkoop uit? Ja, nu is dat een hele dure pizza geweest. Maar toen was het gewoon waard wat het waard was. En dus ja, de waarde van dat geld, als je als belegging naar gaat kijken, ja, dan is het een hele gekke belegging geweest. Er is onlangs een jongen geweest die had voor $27 aan bitcoins gekocht in 2009. Dat is nu bijna een miljoen waard. En dus als beleggingsobject is het heel vreemd, maar als je gewoon kijkt naar het betaalmiddel, ja, dan is het op dat moment wat het ook waard is. He, dus stel ik reken een biertje af van €2, dat is dan zoveel bitcoin. Ja, als die bitcoinkoers morgen heel anders is, dat kan ik nu niet weten. En dus nu is het gewoon waard wat het op dat moment waard is. En ja, dat is ook een interessant aspect daaraan. Dit zo. Je zei net van, ik heb een bestand van 13 gig op mijn laptop. Ja. Hoe neem je dan dat bestand op je iPhone bijvoorbeeld? Heb je altijd een bestand van 13 gig bij? Dat zou kunnen. Er zijn verschillende wallets. Je hebt een wallet nodig, een portemonnee om geld in op te slaan. En dat is eigenlijk tegelijkertijd je bank. En ik zal eventjes laten zien. Dit is een screenshot van mijn mobiele wallet. En je ziet hier een adres. Die ook correspondeert met een QR-code. Dus als iemand nu bitcoins heeft en heel graag aan mij wil geven, dan kun je die scannen. Hier staat die blockchain niet op. Deze checkt hem met gewoon andere nodes en die heeft die blockchain niet erop staan. Maar dat betekent ook dat ik een kleine transactiefee betaal in deze wallet, omdat ik die blockchain niet heb en omdat ik niet andermans transacties ook controleer. Dus ik lever ook niks aan het netwerk.
Heel veel wallets die volledige database erop hebben staan, die leveren ook wat terug aan het netwerk. Bijvoorbeeld dat ze een transactie verifiëren bijvoorbeeld. Nou, transacties kunnen overigens ook sneller geverifieerd worden als je die database er wel op hebt staan. Dat heb ik hier. Dus een screenshot van mijn wallet die hier op mijn laptop staat. En die kan nog sneller transacties verifiëren. Nog meer vragen? Ik heb een vraag. Ja. Ja. Maar geld, dat heeft waarde omdat er een onderliggend iets onder zit, wat schaars is. Ja. Een currency. Hij komt eraan. Wakker lucht. Dat zijn dollars, euro's, yen's, noem maar op. Ja. Dat is net als fiat geld. Hè? Klopt. Dat is een hele goede vraag. De onderliggende waarde van een bitcoin ten opzichte van het fiat geld wat we hebben. Nou, ik had een plaatje, twee plaatjes eigenlijk erbij gepakt van ons fiat geld. De hoeveelheid dollars in circulatie en de balance sheet van de ECB, uitstaande leningen. En bij bitcoin gaat het precies andersom. Het is een deflationaire munt. En de waarde die ontleend wordt aan bitcoin, daar kun je op een aantal manieren naar kijken. Eén manier is wat de gek ervoor geeft. De 30.000 bitcoins voor de pizza, de 300 bitcoins voor de Porsche. Een andere manier is dat je ziet van, hey, dit systeem, daar wordt substantieel in geïnvesteerd. Dus als je kijkt naar het computernetwerk en het computing power wat het levert in die blockchain. Het Bitcoin computernetwerk is na het internet het meest krachtige computernetwerk ter wereld. Er zitten... Het is een stuk technologie waarin geïnvesteerd wordt. Er worden specifieke chips ontwikkeld om de berekeningen die Bitcoin nodig heeft voor verificatie... En voor het checken van transacties en het genereren van nieuwe blocks in die blockchain waar ook nieuwe bitcoins in vrijkomen, die je daar eigenlijk in vindt. Daar worden specifieke chips voor ontwikkeld. De directeur, de hoofd chipontwikkelaar van Samsung heeft ontslag genomen en is bij een bitcoin chipfabrikant gaan werken om die chips te gaan ontwikkelen. Ja? Al jaren geprobeerd van lood goud maken. Mm-hmm. Maar als er een of andere slimmerik morgen geboren wordt, en denkt, hé, hey, ik kan daar een hele leuke truc uit halen. En die genereert in no time een paar miljard bitcoins erbij in de schoon. Ja, dat, en de grap is dat, dat de technologie dus zo in elkaar zit dat dat direct gecorrigeerd wordt. He, dus ik wil eventjes het spectrum van quantum computing daar buiten laten, want dan weten we gewoon, dan gaat alles op de kop. Maar vrijwel. Maar het systeem zit zo in elkaar dat alle andere nodes dat gewoon niet accepteren. En tot nu toe zijn zeg maar heel veel knappe koppen bij MIT en studenten. Ik bedoel, ik weet niet hoeveel nachten bezig om dat te doen. Maar ja, de community van Bitcoin is ook continu bezig om... dit soort dingen te doorzien, te testen en dat lukt tot op heden niet. Hè, dus is het gevaarlijk? Kan het ooit ontstaan? Je zou kunnen zeggen van ja, maar je zou ook kunnen zeggen van er zijn dan zoveel mensen die daar in belang hebben en in ook in ontwikkelen, dat afgezien van de werking van de technologie zich heel snel oplost. Je ziet het ook wel met kleine foutjes in andere coins. Maar bij bitcoins is het nog nooit gebeurd. Ik zag nog een vraag. Rente. Nee. Nee, speelt geen rol. Ik ga er heel eventjes kort op in. Rente speelt geen rol omdat geld... er is geen businessmodel van bitcoin. Dus traditionele valuta hebben een businessmodel. Dat heet rente. Dus alle geld die... dollars, euro's is schuld. En de centrale banken die hebben die schuld aan iemand toegekend. En daar wordt rente over gerekend. Die is nu heel laag. Want ja, ze hebben door dat als je aan 10 mensen 100 euro geeft en
ja, je vraagt 110 weer terug, dat dan ergens iets misgaat. Heel gek. Maar ja, daarom heb je dus ook dit soort taferelen. Want ja, dan moet je dus. Maar rente speelt geen rol hierin. Kan natuurlijk wel gebeuren als er ja, bankjes met bitcoins gaan spelen en ze gaan uitlenen en noem maar op. Maar dat gebeurt tot nu toe nog niet. Doei. Ik heb een vraag over wat de impact die kan worden op incumbents. Hè. Stel, ik ben een bank of nou, dus een incumbent. Nou, bestaande grote partijen, die macht, machtsblok, zeg maar. Ja. Dus eigenlijk de vraag is van wat gaat de gevestigde orde doen als dit hun positie te veel ondermijnt? Ja. Nou, dat is eigenlijk waar dit plaatje over gaat. Volgens mij doet het internet met dit, dit. En daar bedoel ik mee, het democratiseert dingen. Hè, we hebben ooit een... Als we het hebben over medium, hebben we ooit een boek gehad. En het werd gedrukt door een kerk en werd geholpen door een staat en zo. En dat heeft zich gedemocratiseerd tot wat we nu kennen, het internet. Waarin iedereen zijn eigen publisher is, zijn eigen televisiezender, zijn eigen nieuwszender. En ja, dat was ook een van de aspecten waar ik zelf achter kwam. Dat toen ik het systeem onderzocht, geld is eigenlijk... ultimate monopoly position. Hè. Als je de maatschappelijke piramide bekijkt, dan zou ik een centrale bank bovenaan zetten en daaronder de banken en de overheid hand in hand in, tegenwoordig. En daar is op zich niks mis mee, dat kan best, maar wij ondervinden daar nu wel heel veel gevolgen van. Nou, dat is een beetje dit, zeg maar. Je hebt één munt, die wordt door één partij gedrukt en voorgeschreven. En dat is waar wij ons hele dingetje mee doen. Alleen, wat nou als je een protocol hebt, een soort internet voor geld, waarbij iedereen zijn eigen munt zelfs kan uitgeven. Nou, met Bitcoin kan dat. Maar de grap is dat Bitcoin systeem, dat hele systeem, dat is helemaal open source. Dus, met andere woorden, wat kan ik doen? Ik kan een setje bitcoins pakken, daar geef ik een tag of een kleurtje aan. En daar kan ik mijn complete set aan eigen economische regels op gaan programmeren. Dat heet colored coins. Dus het is nu nog heel een abstract concept. Maar dat is ook gelijk het local currency verhaal. Je kan dus een local currency met een global reach en wereldwijd bereik kun je bouwen op basis van het bitcoin protocol. Wat het voor impact gaat hebben, dat kan gigantisch zijn. Maar de grap is, net zoals met e-mail, ja, de post-services, die hebben ook e-mail niet down kunnen halen. Het is gewoon een soort van protocol. Het is zo gedecentraliseerd. Je kan het wel verbieden. En dus net zoals dat Iran of China een firewall neerzet. Maar er zijn Chinezen die er rustig op los twitteren. En ook Facebooken. En ja, dus daar kun je omheen. Met andere woorden, de centrale bank, de Nederlandse bank, heeft in ieder geval nu al door dat je bitcoin aan zich niet kan killen of reguleren. Maar dat je de financiële dienstverleners, dat je daar wel toezicht op kan houden. De Duitse centrale bank heeft al gezegd, jongens, go for it. Legaal, wel even een banklicentie kopen. 700 nog wat duizend euro's. Je moet je aan een aantal regels houden. Hè. Je hebt het bekende know your customer verhaal, zodat het niet gebruikt wordt voor witwassen. Nou, dat begrijp ik ook allemaal heel goed. Ik zou me niks verbazen als je over binnen nu en 5 jaar bij de Belastingdienst gewoon jouw bitcoin adressen moet gaan opgeven. Want je hebt namelijk geen inzicht. Hè. Dus alle transacties zijn wel openbaar, maar de verzender en de ontvanger die zijn in principe anoniem. Dat ziet eruit. Ik bedoel, je ziet zo'n adres in die blockchain en that's it. Maar als je weet dat het adres bij mij hoort, dan kun je dat gewoon traceren. Nou, je kan er een avond over vullen wat als alle transacties ter wereld openbaar zouden zijn. Daar kun je wel even over doordiscussiëren. En daar zijn we ook nog lang niet over uitgediscussieerd. En de Belastingdienst ook nog niet, maar die vinden het wel fantastisch.
Want namelijk alle transacties zijn openbaar. Dus wit geld wordt slimmer en zwart geld ook. Dus als je kijkt naar bijvoorbeeld de fiscalist van de toekomst, wordt gewoon een programmeur. Die gaat algoritmes verzinnen om met de regels van de Belastingdienst dat gelijk te automatiseren. Want je kan je geld automatiseren. Ja, dat is een... Ja. Maar je alles publiek maken, want als privacy helemaal... Nou, je kan de mate van privacy dus zelf bepalen. Want ik kan er ook voor kiezen om een aantal adressen niet vrij te geven. Of om een dark wallet te installeren, die nu ook ontwikkeld is. Dus dat is een wallet waar je hoeft, daar is gewoon jouw privacy gewoon compleet gewaarborgd. Nou ja, dan kom je alweer in de gray zone, zeg maar, van waarom wil je dat dan, weet je wel. Niet dat, ik haat het woord van je hebt toch niks te verbergen en dat soort dingen. Maar ja, dit brengt wel privacy dingen met zich mee. Hè, waarom zou ik niet een wallet installeren op een server in Dubai? Daar geen belasting. Martijn, je hebt een vraag. Is het uitgevoerd dat eigenlijk Bitcoin, net als IMAP of HTTP, echt een protocol vooral is? Ja. Tweede vraag, we zagen daar net jouw adres staan. Ja. Wat zijn de implicaties daarvan voor jou? Stel dat ik jou enige wallet, kun je oneindig veel wallets aanmaken? Oké, dus even als je niet meer wilt dat wij dat adres weten, dan kun je zo weer... Ja, en dan nog, niemand kan hier betalingen mee doen, tenzij je hebt een public key en een private key. En zolang je mijn private key niet hebt, kun je niks met die wallet. Dat is ook, de FBI heeft heel veel moeite om bij de bitcoins te komen die in beslag genomen zijn van de Silk Road-eigenaar. Misschien wel een leuk bruggetje naar wat het gaat doen met vrije handel. Want ik denk dat het namelijk enorme impact gaat hebben op vrije handel. En waarom denk ik dat? We hebben het voorbeeld gezien van de Silk Road. Nou, wie kent de Silk Road? Oké. De Silk Road is... laat het even op je inwerken. Dan worden we high. Ja, precies. Do not eat them, hè? Was dat geloof ik van... Het wordt thuis bezorgd, hè? Hebben we het even over. Je koopt het bij de bron, het wordt thuis bezorgd en het wordt beoordeeld op kwaliteit. Ik was laatst op een Bitcoin-congres waaraan de Amsterdamse politie in een panel werd gevraagd, zijn jullie hier niet blij mee? Nou, de Amsterdamse politie zei dan, waarom zouden we hier in godsnaam blij mee zijn? Want het is allemaal illegaal en dat snap ik ook wel. Dus zij moeten er ook tegen optreden en ook een standpunt innemen. Je kunt wel beter de marktprijs in de gaten houden als politie en daarmee wat je in beslag neemt een beetje... Nou, een heel ander aspect eraan. En dan ga ik vlug door. Ik ga vlug door naar de leuke variant. Dit gebeurt ook. Je kan gewoon thee inkopen rechtstreeks bij de boer. En de logistiek wordt los van de corporatie geregeld. En daar ontstaan weer nieuwe samenwerkingsverbanden in. Maar wat natuurlijk het doet, dit is kartelvorming. Wat traditioneel gebeurt. He, dus dat is gewoon top-down inkoopketens zoals we die kennen, waarin prijzenoorlogen uiteindelijk de boer onderin raken. En Bitcoin maakt het mogelijk dat jij waarde kan overbrengen rechtstreeks naar die boer. Want het maakt niet uit of ik nou een Bitcoin straks naar Martijn of Rizzo stuur, of naar iemand in Argentinië. Het gaat met dezelfde snelheid, althans, internetverbinding. En hij krijgt het geld direct en er zat geen bank tussen. Nou, als jij geld over wilt maken naar Argentinië, dan ben je even bezig, kan ik je zeggen. Met formuliertjes en moet je geld betalen, kost je zo 20, 30 piek voor een luttel bedrag. Om dat daar naartoe te krijgen. En dan moet je maar afwachten of het niet ergens blijft hangen, zullen we maar zeggen. En dus stel je voor je pint, je koopt een haring, je pint... Nou, die bank die houdt nog een dag lang dat geld vast. Dus je betaalt niet aan de bank, of aan de haringkar. Je betaalt aan de bank. En dan een dag later krijgt de haringkar het op zijn rekening te zien. Maar is dat geld van hem of van haar? Het is een grote bedrag voor de Rabobank. Dat hij natuurlijk met agrariërs. Nou, ik zou het als een kans zien als ik hun was. Ja.
Nou, ze zijn toch al creatief, hebben ze laten zien. Dus moet toch kunnen, lijkt me. Ja, nou ja, goed. Ik bedoel, laten we wel wezen, banken vervullen gewoon. We ondervinden wel gevolgen van dingen die misgaan in banken. Maar ze hebben ook een rol die maatschappelijk zeer nuttig kan zijn. En als het gaat om coöperatieve zaken en dingen samen organiseren, ja, dan kunnen banken zeker wel een toegevoegde waarde spelen. Ook als het gaat om bitcoins. Als het gaat om kijken van, zal ik eens een voorbeeld noemen. Wat zie je de kans voor de Rabobank hier? Hoe zie je die? Nou, ik zou als het gaat om agrariërs, zou ik die agrariërs begeleiden die wereldmarkt op. Maar ze zetten de bank buiten spel, of niet op CITES? Ja, maar je kan als bank nog steeds een rol spelen in het veilig laten verlopen van al die bitcoin transacties. Het blijft gewoon technologie, dus wat je nu ziet. Wat zei je? Je zei toch net dat het allemaal veilig ging via bitcoin. In principe klopt, dat klopt. Maar wat je nu bijvoorbeeld ziet is dat backup bedrijven in opslag stappen van in beveiliging van opslag van bitcoins. Dus als je grote hoeveelheden bitcoins hebt, dan zet ik zet grote hoeveelheden bitcoins niet op dit ding. Ik zet ze ook niet op mijn mobieltje. Die sla ik op andere manieren op. Als het gaat om grote bedragen, dan ik bijvoorbeeld, als ik voordat ik een bedrag overzet van de een naar de ander, doe ik eerst even een testbedragje. Ik bedoel, het is nog in beta, zullen we maar zeggen. We zitten hier niet voor niets. Dan pak ik mijn USB-stick. In dit geval is dat Bart zijn hoofd. En daar staan een deel van mijn bitcoins op, maar ik heb nog wel wat andere media, zeg maar, waar het op staat als ik mijn tas vergeet, inderdaad. Maar ik heb ook een secure plek in ergens op een cloud server en nog een NAS en noem maar op. Ja, dat zijn geen kopieën van dezelfde bitcoins? Jawel. Dat zijn kopieën van mijn wallet. En in die wallet staan adressen en daar staan mijn bitcoins aan gecorrespondeerd. En als ik die wallet op hier importeer, als het ware, dan krijg ik mijn bitcoins weer terug. In principe gaat een bitcoin altijd in de cloud? Ja, in die blockchain. Want een bitcoin bestaat niet. Er zijn alleen transacties die bewijzen dat die bitcoins in jouw wallet thuis horen. En dat maakt het zo interessant. In deze wallet, even kijken, waar staan we? Ja, je ziet ook dat het tot ver achter de komma doorgaat. Omdat, hoe veilig is de cloud? Hoe veilig is je iPhone? Ja, maar als mijn iPhone gejat wordt, dan ga ik toch een nieuwe iPhone, link ik even met mijn account dingetje en dan kan ik er weer bij. Ja, er zijn twee manieren van in de cloud denken wat dat betreft. Je kan je wallet in de cloud zetten. Ja. Dat is één. Is dat wat ik net gedaan heb? Dat heb jij net gedaan, want blockchain.info is een cloud wallet. Ja. Waar je alleen bij kan als je een internetverbinding hebt. Als je geen internetverbinding hebt, kun je dus niet bij je bitcoins. Oh, dat is voor terroristen handig. Waar USB-sticks op kan meenemen. Ook dat, ja. Maar je kan dus in principe inderdaad met een miljoen over straat, zonder dat iemand erbij kan of het ziet. Dat miljoen, als je dat lokaal opslaat, ja. En er rijdt een bus over die specifieke USB-stick heen, dan is dat miljoen ook daadwerkelijk weg. Ja, in zoverre dat als jij daar geen backup hebt gemaakt van die private key die bij dat public adres hoort, ja, dan shame. Ja. Dus het is ergens een midden tussen wat op je chipknip staat. Ja. En cloud-based backup van wat op je chipknip staat. Ja, want je hebt een bewijs in die cloud staan, zeg maar, dat het van jou is. Ja. Nog een. Dan maak ik een backup van de grote hoeveelheden naar een externe opslag. Maar daar is dan ook een transactie van.
Klopt. Die bewijst dat het op jou. Dus het maakt niet uit wat je met die memory stick doet. Of wat met die externe. Dat dacht ik ook. Want de transactie is er. Ja, de transactie is er. Alleen je kan daar vanaf de buitenkant sowieso niet bij. Ja, dat kan nog steeds heel veilig zijn. Ik bedoel, je kan bij niemand zijn bitcoins, tenzij je die private key hebt. Dus ik kan eigenlijk ik heb een sok, er zit geld in, en die sok kan ik kopiëren en ergens neerleggen. En waarom heb je die USB-stick dan in je tas mee? Van, dit is mijn, hier staat het op. Als het nee, niet alles, hè. Niet alles, ik heb er een beetje op staan. Nee, al staat er alles op. Ja. Maar waarom staat er überhaupt daarop? Het nou, staat ergens... Nee, maar dus, oké, ik zal, ik heb hier een wallet. Ik ga even uit mijn, hier. Precies de reden dat je bent er, dus goed dat ik eigenlijk niet weet. Hier heb ik een wallet. In deze wallet zit 7,37 nog wat bitcoin. Ik doe hem weer weg, want er zit ook wat privacy dingen op. Maar, ja, precies. Anyway, waar het op neerkomt is dat dit wallet heeft een registratie van allemaal adressen in die transactiedatabase, Bitcoin adressen. En daar kunnen transacties aan gekoppeld worden. Die adressen, die hebben een public key en een private key. Die staan geregistreerd in deze wallet. Als ik deze wallet backup, kan alleen deze wallet bij die keys. Ja, dus als deze, stel dat ik deze wallet backup op mijn USB-stick. En mijn computer gaat footsie. Dan kan ik de backup van die wallet. Het staat niet in de cloud. Die wallet staat niet in de cloud. Alleen de transacties staan in de cloud, maar de wallets niet. Dus je hebt allemaal verschillende walletdiensten. Hè? Alleen als je die wallet hebt, waar dus public en private key in staat, want dan zegt de blockchain, dat zijn ze van jou. Je kan gewoon weer inloggen en dan een private key. Nee. Dus je hebt eigenlijk virtuele portemonnees, ja. Waar heb je maar één van en die kun je dus niet dupliceren. Dus je hebt of een clouddienst of een virtuele portemonnee. Nee, ik moet het denk ik gaan tekenen. Dit is zeg maar net zoals BitTorrent. En dat betekent dus dat BitTorrent zweeft ook ergens tussen alle nodes die het met elkaar delen. En maar als jij de enige node bent die Bitcoin file heeft, ja, dan krijg je geen bestanden overgezonden. Of ik bedoel, BitTorrent heeft, dan krijg je geen bestanden. Nou, dus dit is die transactiedatabase. En hier heb je een wallet, hier heb je een wallet, hier heb je een wallet. Stel dat ik hier 2 bitcoin op heb staan. Dan heb ik hier een public key en een private key. Die staat geregistreerd in deze wallet die gebruik maakt van technologie die kan praten met die blockchain. Dit samen bewijst dat het mijn 2 BTC is. Dit kan ik kopiëren. En dit is gewoon de centrale, het protocol waar alle transacties in staan met adressen. En die wallet, die linkt die 2 aan elkaar. Dit is een dat bestandje, kun je gewoon kopiëren. Import, export. Klopt. Ja, zo heb ik het ook met mijn mobiele wallet gedaan. Nou, en het mooie is dus dat hebben we een Bitcoin café in Groningen georganiseerd. Waarbij we zeg maar een iPad aan de ene kant hadden en aan de andere kant. En de bardame toetste in 4 bier. Nou, ik krijg aan de andere kant een QR-code met het bedrag in bitcoins erop.
En in euro's, dat is al wel even zo makkelijk, want de wisselkoers zit nog niet zo strak in mijn hoofd. En je wisselt nog wel eens. Maar, en je scant de QR-code. Ik toets mijn pincode in, omdat ik dat hierin heb gesteld. Maar je kan hem ook zonder pincode doen. Hè. Je hebt ook geen pincode op je cash wallet, zeg maar. Het geld is binnen enkele seconden overgemaakt. En er zit dus geen bank tussen. Dus het geld gaat rechtstreeks van mij naar de bar. Dat was wel heel erg leuk om te zien. Ik kan het. Zullen we het eens proberen, Martijn? Hoeveel moet je hebben? Als je een backup maakt, dat dan gelijk het systeem wat je op je laptop hebt staan, op je mobiel, weet van er is een backup gemaakt, dus nu zit het niet meer in de link. Dat niet? Nee, het is gewoon een bestandje. En ik kan hier. Zie? Backup, portemonnee. En mijn portemonnee is versleuteld. Precies, exact. Dan maak je dus toch wat twee. Op is en dan houdt het een beetje op de kaart. Dus ik krijg geen kritiek. Als je naar zo'n internet komt te zitten, dan gaat het allemaal niet door natuurlijk. Ja, dat is ook nog een leuke vraag. Die parkeer ik nog eventjes. Ik had nog een. Nee, of het per se één bitcoin moet zijn. Nee, bitcoins zijn tot zelfs inmiddels een miljoen of zelfs 100 miljoen tot achter de comma deelbaar. Dat zijn micropayments, nanopayments. Ja, dat zijn nanopayments. En dat maakt het ook heel interessant, want je kan dus één bitcoin pakken en dat opsplitsen in een miljoen eenheden en daar vervolgens, weet ik veel, festivalmuntjes van maken, hè? En dat soort dingen meer. En dan kun je zeggen van nou, als je mijn merk hebt geliked, dan krijg je daar je biertje voor korting of whatever. En je kan ook facturen koppelen aan je bitcoin. Want zoals ik, nou, ik zal eventjes hier een betaling aanmaken, dus ontvangmunten. Dan zeg ik. Je kan geld jouw kant erboven maken, dan kun jij het grote scherm laten zien, toch? Ja, dan zeg ik hier geld van Martijn. Dan zie je die dit al veranderen. En dan, nou, doe maar ongeveer. 0,001, hoe meer heb ik dan? Oké. Nou, dan vraag ik geen betaling aan, maar dan kun je gewoon los nu at will. Je kan hem scannen. Ik kan hem een schermpje. Scan from QR. Waar hij moet kijken of het wilde te veel. Is er ook zo'n ja. Vast aantal bitcoins? Check. Er zijn 2000. Ja. 0,00. Je gaat hier naar een rollen. 30.000 pizza's weer. Moet nog een label erbij wezen? Nee hoor. Ik krijg hem zo, als het goed is. Dit is hoeveel, er kunnen maximaal 21 miljoen bitcoins in totaal komen. Dat... 21 miljoen, dan komt er ook nooit meer bij. Nee. Dus dat is een beetje hetzelfde als bij goud. Hè? Dat je de gedachte hebt van een limiet. En dat is ook een eerste keer dat we eigenlijk, of een van de eerste keer dat we met een deflationaire munt zitten. En dat er dus altijd minder van zal zijn. Omdat ook bitcoins zoeken. Ja. Dus dat is deflationair, ja. Dus als je die ene bitcoin is nog steeds één bitcoin, maar je kan er heel veel, je kan ze heel erg, je kan de taart zeg maar spitsen. Dus, hè, dus dat wordt dan wel meer waard. Maar het idee is dus dat, of althans dat zeggen de experts om het zo maar te zeggen, dat die bitcoins heel veel waard gaan worden, hè, omdat je dus deze curve hebt in plaats van andersom. Nee, maar dan is één bitcoin er nog steeds één bitcoin. Ja, want... Het is zoals een gulden met centen. Ja, je kan een gulden met centen. Bijvoorbeeld US dollars wordt die bitcoin dus steeds duurder. En dat is inderdaad... Is die al afgeschreven, Martijn? Steeds meer waard. Het wordt steeds minder. Kijk eens. Kijk, daar is die. Dit is... De transactie van Martijn.
Ja. Maar, ja, over 10 jaar kun je je zus verkopen. Maar, dit was nou je voorstel. Maar ik me afvroeg, ik kon net een label erbij typen. Stel dat ik terrorist ben en jij ook, kunnen wij dan via die label met elkaar communiceren of een anoniem netwerk is? Klopt. Nou, je communiceert via de blockchain. Dus de blockchain registreert dat label. Dus het is een soort van public message board. Daar gaan we ook nog wel wat van zien. Want bijvoorbeeld het Bitcoin-adres van die gast die is opgepakt van de Silk Road, die is dus nu van de FBI. Dus één groot reclamebord. Iedereen die stuurt daar 0,0001 Bitcoin naartoe met een berichtje van... Klopt. En waardecommunicatie is een van de vormen waar het nu in uiting komt. Waardecommunicatie is nu de voornaamste vorm waar het in naar voren komt. Maar daar wordt ook al notarieel gebruik van gemaakt. Want je kan namelijk gewoon middels een transactie bevestigen dat iets gebeurt. Dus je kan ook iets in de blockchain versleutelen zonder dat daar geld bij komt kijken. Maar totaal andere dingen. En daar komen die colored coins op ook kijken. Want als je namelijk aan een transactie een kleurtje kan geven... En je kan daarop gaan programmeren, dan kun je complete ruilhandelsystemen en noem maar op één blokje, op één bitcoin programmeren. Ja, dat klinkt heel vaag, dat weet ik, maar dit is wel waar die ontwikkelaars nu mee bezig zijn om daar... Even kijken hoeveel tijd ik nog heb. Geen, hè? Ik wil even kijken naar de koers. Nou ja, die gele lijn vind ik het meest interessant. Maar hij is dus heel volatiel. En daar gebeuren ook dingen als wat ze ook met goud gebeurt. Hè? Massale opkopen en dan weer dumpen. En margin calls en Blue Horseshoe loves Ennecott Steel en zo. Maar over het algemeen zien we gewoon dat de behoefte aan liquiditeit het overwint. En de functionaliteit van het Bitcoin systeem ook. Hè? Dus als je ziet... Door dat hele renteverhaal en al die derivaten hebben we een soort van bubbel, lijkt het wel. En onttrekt dat ook waarde continu uit de samenleving. Dus daardoor is ook heel veel behoefte aan liquiditeit, aan liquide middelen. Die zich snel, die de features hebben van het internet. En daardoor is er heel veel vraag naar Bitcoin. Dus ik begin ook helemaal Ja. Blauw hoor. Ja, dat is... Dit is een hele interessante, die blauwe. China is op dit moment booming qua bitcoins. En er komt ook heel veel positief nieuws. Dus nadat de Silk Road plat ging, dacht iedereen van nu is het gebeurd met bitcoin. Integendeel, de koers krabbelde na 2 dagen weer op en trok in 1 keer door naar boven de $200. En dat was eigenlijk het bewijs van, dit gaat niet over criminelen die het als handelswaar gebruiken. Nee, dit gaat veel verder. En dan krijg je dat journalisten gaan zoeken van, wat gebeurt er nou eigenlijk al? En daarin zie je gewoon dat echt major investeerders in de VS, die ook in Spotify zitten en in de Facebooks van deze wereld hebben geïnvesteerd, dat die echt nogal grote bedragen in start-ups stoppen. Net ook weer een nieuwe walletdienst die 9 miljoen heeft ontvangen. Dat soort dingen, dat helpt wel zeg maar in het vertrouwen in dit soort dingen. Wie van jullie heeft het gevoel dat hij nu wat meer grip heeft of een klein beetje meer zicht heeft op wat Bitcoin is en wat je daarmee kan doen? Dat is zicht wel. Inzicht wel. Nee, ik vind het zelf ook lastig te hanteren, materie, maar het is natuurlijk met alle nieuwe dingen. Zelfs hebben we hier nog een keer een avond over organiseren hier dan, wat langer. En dat we helemaal van A tot Z dat Bitcoin verhaal doorakkeren. Wie zou daar eventueel interesse in hebben? Oké, mooi. Zou jij veel leuk vinden om dit verhaal nog een keer dan nog uitgebreid te vertellen? Ja hoor, daar sta ik absoluut open voor. Dankjewel. Ben je zo meteen nog even, als mensen even willen aanklampen en willen weten? Ja hoor, alle vragen zijn welkom. We zitten met een shift en willen straks nog maar eten en zo. Dank voor je interesse. Jij onwijs bedankt voor je komst. Ja. Dit is super relevant. En welke kant op schiet, ik heb geen idee, maar ik vind het heel fijn om er iets meer van te weten. Oké, graag gedaan.